kosten nog moeite binnen Sparre. 2300 première gasten, honderden journalisten en in hier het publiek dat maar zo loert als mogelijk razen mat. Het mij duidelijk wezen. De gala-première van de eerste driedimensionale film in Nederland is een spektakelstik. Het is de 17-jarige Jochem van der Woude van Hudde Griep die dus eerste oer de reden loper mij. Hij speelt het jongste bemanningslid. Wat ik weet is dat Doutzen een kleine maar belangrijke rol heeft en dat ik veel minder belangrijk ben, maar wel veel in beeld. Want ik reis natuurlijk mee met de mensen. Ja. De eerste ook nog op de Roy Loper. Het is echt heel grappig. Ik vind het machtig. Maar vanzelfs binnen alle camera's jochten op topmodel Doutzen Kroes. Ja, die is hier. Hier ben je! Ja, hier ben we, maar het is wat dronken hier, Doutzen. Ja, ken je er wat tussen? Haast net, maar hoe is dit om straks te beleven? Ja, geweldig. Het is heel oors als het normaal in Nederland gebeurt. En het is dus dit keer is wel vergelijkje met Kam. Dus het is geweldig. Wie is Galatea? Een beeld van ivoor. Fantastisch gedaan. Ik denk dat jullie daar in Friesland een groot talent hebben. Ja, is dat eerlijk? Ja, natuurlijk. Ze is spectaculair. Heel bijzonder. Ook de samenwerking was heel bijzonder. De première die is koninklijk. Want prins Willem-Alexander en Maxima reizigen naar het Amsterdamse Rai-theater om de avonturen van de skilger ontdekkingsreiziger Willem Barents te zien. Als ik terugkom, ben ik rijk. De steende ovatie van het publiek naar oren docht Doutzen Kroes een soort. Het wie voor haar een bijzonder hier, waarin ze privé een soort meemaken. Because de relatieproblemen van haar ouders. En ze waart vanzelfs ook nog eens mem. Ik zit echt een beetje te trillen en al die aandacht. En ik ga een heel goed gevoel erdoor. En ik ga alles doen wat ik in me hier op dit moment. En dat is voor mij het belangrijkste. Dat mijn ouders en mijn zus en mijn man, dat die grutsk op me binnen. En ja, dat is toch het belangrijkste. De zwarte gala-jurk, maar trouwens wel een paar keer de plak lutsen worden. Nou ja, dan haal je wel een koninklijke foto.